Ja, maar dat heeft hij dus niet gezegd. Nee, ik heb niet gezegd, je moet het overleggen met meer. Andrea. Ja, met Andrea. Oh, oké, dat zei gisteren. Maar, goed. Maar ik hoor dus ook dat je helemaal pissed off bent, überhaupt over het DJ'en. Nee. Nee, totaal niet. Nee, want dat moet iedereen zelf weten. Jawel. Dat heb ik ook gezegd. Ja, ik zei gisteren. Ik zei tegen meer. Andrea was gisteren pissed off. Ja, omdat ze me voorbij is gelopen. Omdat ik zaterdag naar de toe ben gegaan. En heb gezegd van, joh, ik heb met Ernst gesproken. Heel lang over apparatuur en over muziek en over van alles en nog wat. En dan hoor ik nu, s'avonds, van jou en van Jordi, dat Merel dan een afspraak met hem heeft gemaakt. Daar was ik pissig over. Maar voor de rest moet iedereen zijn goddelijke gang gaan. Milene heeft gedraaid, jij hebt gedraaid, Dylan heeft gedraaid. Heb je daar ooit wat al gezegd? Nee. Dat zou ik bij Merel ook niet doen. Nee, maar had elk ander persoon haar les gegeven, ik had zoiets van, Don't care. Ja. Maar niet als ik op vrijdagavond hebben dat gesprek met hem heb. En dat tegen je zegt, van hé, kijk, ik heb dit geregeld. En dat zei je ineens. Hey. Wat heb jij een schattig gezicht als je geen make-up? Leuk te pillen. Ja, dat is echt schattig. Sorry. Mooi. Ja? Maar dit is, wauw. Andrea. Echt een heks. Very strong. Sneaky witch. Je hebt dan gewoon de bal om tegen me te zeggen. Maar dat doet ze niet. Ze ontwaakt me al de hele tijd. Wat ik tegen zeg, loop een dreet op. Nou, dat is echt iets wat ik niet ga missen. Hm? Gewoon het sneaky gebeuren allemaal. Hm. Ze laat zich lekker zien. Maar ik weet dat iedereen op het terrein weet het. Ik niet. Nee, alleen jij dus niet. Als dus de intentie niet positief is, hè? Of zeg ik iets geks? Hoe is deze intentie, Bren? Ja, hij kan negatief zijn. Hij kan ook gewoon echt niet slecht bedoeld zijn. Really? Bren? Ben je nu een grap aan het maken? Ik ben serieus, Drake. Denk je echt dat dit gewoon uit goede bedoelingen is? In één keer, bam. Ik wil dit en ik zeg haar. Vrijdag, diezelfde vrijdag, heb ik haar nog gezegd van, Ernst die wil me les gaan geven, dit en dat. En de woensdag daarop, dan komt hij voor haar. Nee, ik ga mee roddelen. Nee, het is geen roddel. Toen ik hoorde van, ze gaat les nemen, heb ik gezegd, moet je doen, lekker je gang gaan. Tuurlijk, lekker doen. Wil jij leren? Ik leer je. Iedereen moet lekker leren, boeien. Ja. Maar dat heb ik ook gezegd, hè. Loop met Dreven, wil je vast wel helpen. Twee keer. Echt, gewoon takwijf.